Zo, elke ochtend mogen de kinderen een envelop trekken en er zit er een verrassing in. Nou, trek hem maar jongens. Wat zit erin? Chelsea ook nog even. Een briefje. Nee, geen centje deze keer. Wat staat erop? Ik zeg wel bij Chelsea. En bij Chelsea. Chelsea mag het voorlezen. Gympark Boas. Wat ga je? Naar de gympark XXL van Boas. Yay! Ik dacht het al. Ja? Leuk leven? Ja. En? Een euro? En een euro. Kijk eens. Ja. En hier hangen de enveloppen.